3 mannen die een minderjarig meisje in Hasselt zouden hebben bezocht, stonden vandaag voor de rechter. Een van die mannen, afkomstig uit Sittard, zou betaalde seks met de 16-jarige hebben gehad. En daarvoor zou hij 3 jaar cel moeten krijgen, waarvan 1 voorwaardelijk. Verslaggever Frank Moonen is bij de rechtbank. Frank, wat valt deze verdachte te verwijten? Nou, eigenlijk heel simpel, dat ze seks hebben gehad met een minderjarige. Dat is strafbaar. De nieuwe wet die op 1 juli 2024 is ingegaan, de nieuwe zedenwet, ziet dit zelfs als verkrachting. Er staan ook zwaardere straffen op. En dat bleek dus uit die strafeis van 3 jaar cel tegen een man uit Sittard. Die had het ook gefilmd. Die seks, die had dus het bewijs eigenlijk op zijn eigen telefoon staan. Bij de 2 andere mannen zit het een beetje anders. Want daar kon het Openbaar Ministerie niet aantonen dat zij ook daadwerkelijk seks met dat meisje hebben gehad. Het meisje zelf heeft namelijk niks verklaard, heeft ook geen aangifte gedaan. En de mannen zelf wisten het niet meer. Kortom, de justitie zag in die zaken alleen maar de mogelijkheid om vrijspraak te vragen voor de mannen. Ja, het slachtoffer zelf, het 16-jarige meisje, was zij vandaag ook aanwezig? Nee, ze was er niet. Ze wilde wel komen, maar heeft dat op het laatste moment toch maar niet gedaan. Wel heeft ze een slachtofferverklaring laten voorlezen door haar advocaat. En daarin zegt ze ook van, ja, ik heb inderdaad gelogen over mijn leeftijd, maar die mannen hadden zelf ook een verantwoordelijkheid. Die hadden best wel naar mijn leeftijd mogen vragen. Dat hebben ze niet gedaan. Dus zouden ze daar toch wel een straf voor moeten krijgen. Ja, vandaag tijdens de zitting werd er een link gelegd tussen deze zaak en de Valkenburgse zedenzaak van 2014. Waarom was dat? Ja, dat is ook een grote zaak die een beetje vergelijkbaar is. Qua omvang niet, want in die zaak ging het ook om een 16-jarig meisje. Dat werd bezocht door tientallen mannen, ik geloof wel 80 mannen, in een hotel in Valkenburg. Veel groter dus dan de zaak waar we het vandaag over hebben. Alleen, toen waren die straffen nog lager. Dus de mannen kregen een dag celstraf en een taakstraf. Een aantal van hen werd ook veroordeeld. Nu zijn dus die straffen mogelijk zwaarder. Maar ja, we moeten even afwachten hoe de rechtbank erover denkt, want over 2 weken is in deze zaak uitspraak.